Dit is een verhaal over Nederland zoals je het maar zelden ziet. Dit is ons land vanuit de lucht. Als je echt wilt weten hoe ons dagelijks leven eruit ziet, soms chaotisch, soms strak geordend, dan kijk je vanuit een spectaculair nieuw perspectief. In deze aflevering Land van Water. We zien het water als vriend, maar het is nog steeds een gevaarlijke vijand. Wat gebeurt er als we toch te maken krijgen met een grote dijkdoorbraak? 16 miljoen mensen op een klein stukje aarde, gezien vanuit de lucht. Dit is Nederland van boven. Links de Waddenzee. Rechts het IJsselmeer. Zelfs vanuit de ruimte is de afsluitdijk te herkennen door het kleurverschil van het water. Na honderden jaren bittere strijd zijn wij heer en meester. En levert het temmen van het water vooral bijzondere landschappen op. Maar eens in de 10.000 jaar kan het toch misgaan. Eens in de 10.000 jaar. Dat kan dus volgende week zijn. In Nederland van boven is het water onze vriend of wordt het ooit toch weer onze vijand? Nederland, 6000 jaar geleden. De kracht van het water toont de kwetsbaarheid van ons land. Praktisch onbewoonbaar. Rond 2750 voor Christus trekt het zoute water zich terug, om in het jaar 800 weer genadeloos toe te slaan. (1287). De Sint-Lucia-vloed. Meer dan 50.000 mensen verdrinken. Sindsdien vechten we terug. We bouwen dijken, leggen polders aan en veroveren steeds meer land op het water. Nu voelen we ons zo veilig dat de laatste landwinning puur voor economische belangen wordt aangelegd. De Tweede Maasvlakte. Het water heeft ons land gevormd, maar ook ons karakter. Koppig als we zijn, bouwen we de mooiste en nieuwste huizen op de meest kwetsbare plekken. De Loosdrechtse plassen. Marken, 50 centimeter boven NAP. Lelystad, 2,5 meter beneden NAP. Lemmer, 20 centimeter boven.
en Itteren. Ieder jaar weer natte voeten wanneer de Maas buiten haar oevers treedt. Katwijk, een zwakke schakel aan de kust. Je ziet een smal strand en dan zie je dat Katwijk eigenlijk die hele duinerij helemaal heeft volgebouwd. Wat gewoon gebeuren kan is dat die voorste duinerij bij een hoogwater bezwijkt. En dat dan het centrum van Katwijk onder water loopt. En dat vervolgens vanuit die duinenpan, want je kunt zien het ligt in een soort laagte, het over de rand loopt en dan loopt het vervolgens hier de rest van de Randstad in. Dus dit is echt een zwakke schakel. Tot nu toe veilig genoeg, maar zeker met een halve meter tot een meter zeespiegelstijging erbij is het echt nodig om hier wat aan te gaan doen. Nederland is opgebouwd uit dijkringen om ons te beschermen tegen hoogwater. Een van de grootste en meest kwetsbare is dijkring 14. Van Rotterdam tot aan Amsterdam is één dijkring. En dat betekent dat als een dijk doorbreekt en de zee echt naar binnen dringt, dat dan in principe van Rotterdam tot Amsterdam Nederland onder water kan komen te staan. Want dat is toch het gebied, als er iets misgaat in Nederland, dan zou dat daar gebeuren. En dat is natuurlijk toch wel een huiveringwekkend scenario. Ons land, verdeeld in 95 dijkringgebieden. We wanen ons veilig, want eens in de 10.000 jaar, dat lijkt zo ver weg. Maar dat kan ook nu zijn. Dit is wat een perfecte storm aan zou kunnen richten. Het zwarte oog van de orkaan ligt op de loer boven de Noordzee. Of en wanneer ze toeslaat, weet niemand. Hoogwater in de rivieren, springtij en een zeer zware noordwesterorkaan, plotseling draaiend naar het zuidwesten. Het gaat als eerste mis in Zeeland. Dan Katwijk, Den Helder en zelfs bij Lelystad. Onze veilige verdedigingslinies van dijkringen doorbroken. Het land van Maas en Waal. Boer Bart Vissers is met zijn boerderij ingesloten tussen beide rivieren. Nou, ik sta hier bekend als een eerlijke, harde, eigenwijze man. Het gevaar van het water heeft Bart gevormd. Maar bevreesd is hij niet. Wij hopen er stiekem op dat het water veel vaker een keer de woeste neiging krijgt. Dan worden wij helemaal niet bang. Dan ben ik geen boer, maar dan ben ik visser. Want het is landbouw en visserij. En dat is het mooie van die uiterwaarden. Je zit nooit zonder eten. In de winter van 1995 ging het mis. Een overstroming dreigde en het hele rivierengebied moest worden geëvacueerd. Maar Bart dacht daar anders over. Ik kreeg 's morgens ook de opdracht, ze belden mijn vrouw op. Ik zat nog koeien te melken, dat wij acuut 's middags om 4 uur met het bedrijf geëvacueerd moesten worden. Kwam de vrouw mij vertellen in de melkstal. Nou, ik had mijn koeien uit en ik zat zo eens te denken. En ik dacht op een gegeven moment, ik ga niet. Dit is onzin, dat ik hier weg moet. Nou, en toen ben ik voorzorgsmaatregelen gaan nemen. Ik heb een dijk van 2 meter omheen gelegd. En dan kan dat niet gebeuren. En ik kreeg gelukkig toestemming van burgemeester en wethouders en waterschap
Die waren het toch wel met me eens, ik kon blijven zitten. Toen de rivieren hoog waren, was het hier plotseling 's nachts ingelopen. De melkwagen stond er op het hooggedeelte. De koeien stonden daar ginds op het hooggedeelte. En hier tussenin stond water. En de koeien wilden niet naar mij toe komen, ben ik naar de koeien gegaan. In eerste instantie kon ik nog ver lopen in het water, maar later moest ik zwemmen. Toen was ik bij die koeien en die kwamen mij heen. Een keer moest ik weer terug. En kwamen al die koeien rondom mij heen zwemmen, 60 koeien. En toen was ik echt even bang. Ik was alleen bang dat die dieren mij soms onder water eronder zouden zwemmen. En ik was echt even bang. Maar toen ik hier weer op de droge was met de koeien, ja, toen voelde ik me eigen weer trots. Dat is de enige keer dat ik bang geweest ben wat water. ...1014, 1287, 1468, 1953. Zoveel overstromingen. Maar het is allemaal zo lang geleden. Water is om van te houden, niet om te vrezen. De Zuidplaspolder. We staan hier in de Zuidplaspolder, midden in Zuid-Holland. En dit is het laagste punt van Nederland. Het is hier min 6,74 meter NAP. En dat betekent dat als de dijken hier door zouden breken, het land hier zo'n 7 meter onder water zou komen te staan. De toppen van de bomen zouden dan nog net zichtbaar zijn, maar voor de rest... De meeste dijkringen zijn klein van omvang. Dit is een van de grootste en meest kwetsbare van ons land. Dijkring 14. De 4 grote steden. Het Westland. De Tweede Kamer. Het economisch hart. Straks onder water. Zelfs 48 uur na de dijkdoorbraak blijft het zoute water de badkuip instromen. Honderdduizenden mensen in paniek. Schiphol, onbereikbaar. Vluchten via de snelwegen is onmogelijk, want alle wegen en opritten staan onder water. Omgeving Woerden. Voorjaar 2011. De extreme droogte heeft gevaarlijke scheuren in de rivierdijken gecreëerd. Een hele brede vind ik. Het is een hele brede en een hele diepe. Sommige plekken. Ja. 35 centimeter, bijna. Ja. Op hier onderop, hè? Ja. Jeetje. Te veel water is een probleem. Te weinig maakt onze kleidijken net zo kwetsbaar.
Deze scheuren in het droge gedeelte die worden dus langer en dieper. En de scheuren in het gedeelte wat we besproeien, die zijn niet dieper geworden, niet langer. Die zijn eigenlijk een beetje stabiel gebleven. Ik wil niet zeggen dat dat minder geworden is, maar in ieder geval stabiel. En deze zijn gewoon achteruit gegaan. Dit is 35 centimeter. 35 centimeter. En toen we begonnen zaten we rond de 20. Marcel heeft van een trekker en een schuit een sproeier gemaakt om het lager gelegen land te beschermen tegen een dijkdoorbraak. Als deze het begeeft, nou, dan loopt de polder onder water, hè? En je huis? En het huis. Ja, dat bedoel ik. Vindingrijkheid in combinatie met koppigheid hebben ons gevormd en zelfs internationaal beroemd gemaakt. De Maaslandkering, de Philipsdam, Kampen, de Balgstuw, Neeltje Jans, de Afsluitdijk, van over de hele wereld komen ze kijken hoe wij met waterkeringen en gemalen onze voeten droog houden. De Nederlandse waterwerken zijn zelfs exportproducten. Onze grootste natuurlijke vijand, het water, is verslagen. Het is nu mooi weer. Vaak als ik hierheen rijd is het grauw en regent het. En dat doet me dan denken aan de tekst van Dr. Anders P. Het land is vlak, de lucht bewolkt, althans in het algemeen. Een koppig mensenras bevolkt het afgegraven veen. Eemshaven, Groningen. Onze nieuwste vinding. Een lijfdijk. Met het blote oog is niet te zien of een dijk op springen staat. Maar hier kunnen we in de dijk kijken of het tijdens een zware storm een zwakke schakel is of niet. Ik kan de sensoren die hier onder mijn voeten zitten, kan ik hier echt op deze tablet live uitlezen. We staan op dit moment op dit punt. Als ik daarop klik, dan krijgen we de doorsnede van deze dijk te zien. Daar staat zeewater tegenaan aan deze kant. En eigenlijk staat in die dijk staat ook wat water. En je moet je voorstellen dat bij hoogwater het water in die dijk ook min of meer mee omhoog gaat. Als ik daar een periode van een week voor kies, van wat hij de afgelopen week gedaan heeft, dan zie je heel duidelijk dat in die dijk ook dat effect van die eb en vloed te zien is. Nederland wordt op deze manier een stukje veiliger. En ik denk dat we ook een heleboel landen die last hebben van wateroverlast op deze manier kunnen helpen met een fantastisch exportproduct. Je kan iedere dag de krant opslaan en je leest wel een land waar problemen zijn met hoog water. We blijven verhogen, verbreden, vernieuwen. De meest veilige delta ter wereld. En toch die ene catastrofale orkaan. De gevolgen van de ramp worden zichtbaar.
niet alleen het gebied binnen dijkring 14 wordt getroffen, maar ook Zeeland. Noord-Holland. En Flevoland. Overal blijft het water stromen. Zelfs een week na de eerste doorbraak. De schade loopt op tot 121 miljard. En bijna 2,3 miljoen inwoners zijn getroffen. Het aantal doden wordt geschat op ruim 10.000. Al dat water moeten we ook weer wegpompen. Daar zijn we na een jaar nog mee bezig. We moeten ons land helemaal opnieuw opbouwen. De natuur heeft ons het breedste duingebied ter wereld gegeven. Maar daar nemen we geen genoegen mee. We willen dat de natuur voor ons gaat werken. Het is een hele bijzondere plek. We vliegen hier over de Zandmotor. En de Zandmotor is het eerste hele grote experiment in Nederland van Building with Nature. Dat is een nieuwe manier van omgaan met onze kustverdediging. Wat je hier ziet zijn een enorme hoeveelheid zand die hier is opgespoten. Miljoenen kubieke meters. Totaal geloof ik 20 miljoen. Die hier voor het strand is neergelegd. En de bedoeling is dat de zee zelf gaat zorgen samen met de wind voor de verspreiding van dat zand in noordelijke richting, langs de kust, richting Den Haag en Scheveningen en verder. En dat we op die manier onze duinen en onze stranden op een meer natuurlijke wijze gaan versterken. De baggeraars en de wetenschappers en de ingenieurs zullen dat proces ook gaan volgen om hiervan te leren of inderdaad het zand zich verplaatst met de snelheid zoals zij gedacht hadden. Want die nieuwe technologie die moeten we nog wel een beetje verfijnen om precies te weten hoe we dat het beste kunnen aanpakken. Wetenschappers op jetskis in kaarsrechte banen. Zo meten we of het zand wel naar de juiste plekken toe gaat. Als het lukt om water en wind in te zetten om ons te beschermen in plaats van te vernietigen, dan zijn we zelfs de natuur te slim af.
strand is heel dynamisch. Het ziet er iedere dag anders uit. En er is heel veel zand wat van de vooroever op het strand komt en andersom. Met stormen, met rustige periodes. En het is heel interessant om te zien hoe dat dan langzaam de kust opbouwt en zand zich verspreidt. Als we beter weten hoe het zand langzaam naar de kust toe gaat, dan kunnen we het op de juiste plekken neerleggen, zodat het sneller naar de kust toe gaat. Of beter onze kust verdedigt. En met die metingen kunnen we zien of dat daadwerkelijk gebeurt en hoe dat gebeurt. Zodat we in de toekomst een eventuele zandmotor ook beter zouden kunnen vormgeven. Wat je eigenlijk ook ziet is dat hier eigenlijk een nieuw recreatiegebied en een nieuw natuurgebied ontstaat. Ik zie zelfs kitesurfers in de verte die in die lagune die ontstaan is, min of meer natuurlijke lagune, aan het genieten zijn van hun sport. Dus een mooi nieuw stukje Nederland erbij. Water als onze vriend. Veilig om aan te wonen. Om van te genieten. En zelfs geld aan te verdienen. Het water heeft ons gevormd. Ons land, maar vooral ook ons karakter. Thank you for watching this video. I really hope you liked it. If so, you can watch the next episode right here. Or check out one of the other great travel series on this channel. And don't forget to subscribe to get an update on our new series.